Celstraffen tot 30 jaar opgelegd voor Beuningse vergismoord. Hubert Bruls treedt af als voorzitter van de Veiligheidsberaad. En zonder honger naar school door gratis ontbijttas. In Nijmegen hoefde in de maand december in principe geen kind met honger naar school. In verschillende wijken zijn één keer per week tassen met eten uitgedeeld, waar een gezin een hele week van kan ontbijten. Het gaat om een proef van de gemeente die door welzijnsorganisatie Vincentius wordt uitgevoerd. Deze week hebben we 3 broden, net als vorige week, alleen we impliceren dan nu de waldkornbroden erbij. Dus 1 waldkornbrood, 1 wit, 1 bruin. We hebben, omdat het bijna kerstvakantie is, lekker Coco Pops erin met melk. De 300 ontbijttassen, ter waarde van zo'n 30 euro per tas, worden op het kantoor van Vincentius gevuld. Zodat kinderen in de Nijmeegse wijken Lindeholt, Dukenburg, Hatert en Grootstal de hele week de dag kunnen beginnen met een goed ontbijt. De behoefte is groot, niet alleen bij mensen die van een uitkering moeten leven. Heel veel mensen werken, hebben een goed inkomen, maar betalen alle rekeningen en houden gewoon eigenlijk nagenoeg niks meer over om te eten. De tassen worden met ontbijtspullen gevuld door een klein clubje vrijwilligers, die precies weten hoe duur het leven is geworden. We hebben bijvoorbeeld nu ook kaas erin, maar dat is eigenlijk bijna gewoon, als je het even zo mag noemen, elite eten. En kaas is gewoon bijna niet meer te betalen. Nadat de tassen zijn gevuld, worden ze naar uitgiftepunten in de wijken gebracht. Nijmegenaren konden zich voor een pakket aanmelden via een formulier. Maar er is veel schaamte en ook angst. Mensen zijn natuurlijk ook bang voor een organisatie als Veilig Thuis. Dat als je dus je kind niet fatsoenlijk te eten kunt geven, dan kan dat ook andere gevolgen hebben. Vandaag was de laatste dag van de proef van de gemeente Nijmegen. Eind deze maand wordt besloten of de ontbijtpakketten ook volgend jaar uitgedeeld kunnen worden. 6 mannen zijn vanmiddag veroordeeld voor de zogenaamde vergismoord op klusjesman Mehmet Kilistoy uit Nijmegen. In de zwaar beveiligde rechtbank in Rotterdam kregen ze celstraffen opgelegd, variërend van 5 tot 30 jaar. De 49-jarige Kilistoy werd op 6 juli 2020 op het Thorbeckeplein in Beuningen beschoten. 2 gemaskerde mannen openden het vuur vanuit een bestolen busje. De Nijmegenaar, die op weg was naar een schilderklus, werd door 7 kogels geraakt in zijn hoofd en bovenlichaam. Het Openbaar Ministerie noemt het een vergismoord, omdat de politie geen enkel motief kon vinden. De Nijmeegse burgemeester Hubert Bruls treedt komend voorjaar af als voorzitter van het Veiligheidsberaad. Deze functie bekleedt hij naast het voorzitterschap van Veiligheidsregio Gelderland-Zuid sinds oktober 2016. Dat Bruls aftreedt, heeft als reden dat hij niet herkozen kan worden. De functie mag namelijk maar 2 termijnen van 3 jaar door dezelfde persoon worden ingevuld. De burgemeester van Dordrecht, Wouter Kolf, gaat Bruls opvolgen en zal op 1 april aantreden. Kasteel Wijchen heeft als eerste kasteel in Nederland het ITS-keurmerk ontvangen, het internationale toegankelijkheidssymbool. Na de renovatie van vorig jaar is het kasteel beter toegankelijk voor iedereen met een zichtbare of onzichtbare beperking. Maar ook bijvoorbeeld voor mensen met een kinderwagen. Wethouder Nick Derks en kasteelmanager Tanja Bruins namen het certificaat maandag in ontvangst. Afgelopen weekend heeft de Nijmeegse band De Staat hun Europese tournee afgesloten in poppodium Doornroosje. 3 maanden toerden ze door Europa en Nederland met hun show Who's Afraid of the State. De laatste 3 shows, allen uitverkocht, werden dus in hun thuisstad gespeeld. Een mooie kans voor ons om ze even te spreken. Wij spraken met Rocco over de voorbereidingen van het optreden. Tijdens de soundcheck zetten ze de puntjes op de i, zodat ze met een gerust hart in hun hometown kunnen spelen. Alleszins rustig aan, merk ik. Voordat ik, het gaat in golven, laat ik eerlijk zijn. Oké. Okay. Want ik zit even, voordat ik thuis wegging, toch even wat kriebels. Ik heb net ook bij de soundcheck of zo, had ik toch niet door, stond ik toch ook alweer. Daarna nog even te pielen, een galmpje goed te zetten of het is toch een beetje, ik wil toch graag laten zien of zo wat we de afgelopen maanden hebben gedaan aan het, aan het thuisfront, laat maar zeggen. Sinds vorig jaar hebben ze 3 EP's in de primaire kleuren,
Rood staat voor duister en hard. Geel is lichtvoetig. En blauw is wat gevoeliger, wat mooier, wat melodieuzer, wat poppier. Bijvoorbeeld One Day is de laatste blauwe die we hebben gehad. Dit is een heel mooi sferisch nummer. Daarnaast gebruikt de stad ook actuele thema's als inspiratie voor hun muziek. Of een leuk voorbeeld daar in die zin is ons laatste singeltje Peace, Love and Profit. Met een soort hele leuke tongue-in-cheek analyse van Thor eigenlijk over eigenlijk een specifieke reclame, maar eigenlijk meer over dat het grote geld, het grote kapitaal, dat altijd het kleine opeet mm-hmm. en eigen maakt en onschadelijk maakt. Daardoor in dit geval gaat het over die protesten dan. Dat de Nijmeegse band de tour afsluit in Nijmegen is niet gek. Vanaf het begin van hun carrière treden ze al op bij de poppodium. Sindsdien hebben we eigenlijk altijd geopend, dan wel afgesloten in Doornroosje. We merkten geloof ik waarom we geswitcht zijn van openen naar afsluiten is omdat de eerste show meestal nog niet zo goed gaat als de laatste. Ja. Maar het risico van de laatste is natuurlijk weer dat er een beetje sleet in zit en zo. We zijn nu echt al wel vanaf september zijn we aan het optreden eigenlijk. Maar krijg je dan nog een beetje extra power omdat je nu in Nijmegen staat? Precies. Moraal is hoog, zoals ik al zei. Dankjewel guys. We houden van jullie. Ja, en voor het hele interview met Rocco kun je terecht op ons YouTube kanaal RN7 Online. Vandaag bereikte het weer wel weer even een nieuw dieptepunt. Koud was het absoluut niet, maar de dag verliep donker, grijs en nat. Echt zo'n donkere dag voor kerstmis. Dat zal deze week ook grotendeels zo blijven, met uitzondering van morgen. Ja, want morgen ontkomen we aan de ene kant niet aan de nodige buien, maar tegelijkertijd is er ook wel wat ruimte voor opklaringen en zijn er ook droge periodes. Niet zo nat als vandaag dus, maar even een adempauze tussen alle regendagen in. De dagen erna is de regen weer volle bak terug, met veel perioden waarin het goed kan doorplensen. Zacht is het wel, de temperatuur komt uit rond zo'n 11 graden. En tot zover het RN7 Regio Nieuws van vandaag. Voor het terugkijken van deze uitzending kun je terecht op ons YouTube kanaal. En volg ons ook even op Facebook, Twitter en Instagram. Voor het laatste nieuws kun je altijd terecht op onze website rn7.nl. Graag tot morgen.